Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van zondag 12 november. De werkzaamheden aan het Dampoort-aquaduct zijn eerder klaar dan verwacht. Dus is de N57 ter hoogte van Middelburg weer open. Eigenlijk zou dat morgenochtend pas zijn, maar volgens Rijkswaterstaat verliep het vervangen van onder meer de bewakingscamera's en omroepinstallaties voorspoedig. De weg was sinds woensdagavond dicht. Deze Zeeuwse activisten vertrokken vanmorgen naar Amsterdam om mee te lopen met de landelijke klimaatmars. Een gevarieerd gezelschap van jong en oud. Sal van den Berg uit Goes heeft de mensen opgetrommeld. Ik zelf ben ook al langer activistisch bezig en ik ken nog heel veel mensen in die sferen. En zo hebben heel veel mensen gewoon vrienden kunnen vragen, hebben gezinnen meegenomen. En zo zijn we eigenlijk binnen, 1,5 maand tijd op een groep van tegen 70 in totaal aangekomen. Iedereen heeft zo zijn eigen reden om mee te doen. We liggen natuurlijk heel laag. We hebben de delta werken, dat zal ook niet altijd volhouden. En het zou heel zonde zijn als de provincie waar wij zoveel van houden, dat we dat niet even lang kunnen delen met onze kleinkinderen of achterkleinkinderen. Sommigen hebben zelfs hun kunstwerk meegenomen om de boodschap duidelijk te maken. Als je kan lezen daar, klimaatbeleid, dus dit zijn onze kabinetpolitici. Die zijn alleen maar bla, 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 bloep, bloep, omdat het is te laat, misschien. Maar er is nog hoop. Ik hoop dat, helemaal omdat we nu zo'n 10 dagen zijn voor de verkiezingen, dat we nu eindelijk weer eens aan de politiek een helder signaal gaan geven. Oké, eerlijk groen klimaatbeleid dat ook rechtvaardig is gewoon heel hard nodig. En het is gewoon tijd dat we dat nog serieuzer gaan nemen, dat we hardere stappen gaan nemen om daar het voortouw in te gaan nemen om een eerlijk klimaatbeleid te hebben. Met de klimaatmars in Amsterdam liepen tienduizenden mensen mee. Morselen 2 en 3! Toch het niet! Morselen 2 en 3! Toch het niet! Sebastian Keimel, hier links in beeld, is maritiem ingenieur en gemeenteraadslid in Sluis. Al 8 jaar is hij bezig met zijn grote wens: auto's op de veerboot Vlissingen-Breskens. Tot nog toe zonder enig resultaat. Mijn conclusie is dat het kan en dat het waarschijnlijk de meest rendabele en duurzame optie is. Maar de provincie Zeeland heeft geen zin in de plannen van Keimel. Auto's moeten maar door de Westerschelde-tunnel en niet op een veerpont. Dat klopt, dat wordt gezegd. Maar als er vervoersstromen zijn, mensen kiezen toch de makkelijkste vervoersstroom. En als dat betekent dat je 40 kilometer minder moet omrijden om naar een andere kant te gaan, is dat ook een CO2-besparing. Toch overtuigt Keimel de Zeeuwse politiek niet. Op zijn plan dat hij onlangs weer indiende, kreeg hij nauwelijks antwoord. Ik weet niet hoe dat komt. Ik heb het ingediend, het is geen nieuw plan. Ik heb gewoon gezegd, kijk eens naar de bestaande situaties. En dan zeggen ze, dank u wel meneer Keimel voor de input. Dat heeft de griffier inderdaad gezegd, maar verder geen dankjewel van anderen, behalve van 1 partij binnen de Staten. Menig mens zou er moedeloos van worden, maar Sebastian Keimel gaat door. Want hij weet zeker dat er ooit weer auto's op de boot komen. Ik denk als je 2028, 2030 die tijdlijn gaat pakken, dan is de kans, denk ik, wel reëel. 2030 zegt u, nou we gaan het zien, dan komen we weer bij u terug over 7 jaar. Het mag al eerder van mij. Wordt dus zeker vervolgd. In Kloetingen werd vandaag jacht gemaakt op wild. Nepwild. Deze beer is één van de doelen van de snelst groeiende sporten ter wereld. 3D boogschieten. Met pijl en boog proberen schutters de neppe dieren zo dicht mogelijk bij het hart te raken. Het lijkt op het ouderwetse jagen, maar dan natuurvriendelijk. Het is echt niet zo moeilijk als het lijkt. Je schiet wel eens pijlen kwijt in het begin, maar na verloop van tijd, als je het veel doet, word je beter en ga je gewoon meer raak schieten. Schutterij Ravenstein in Kloetingen vierde vandaag zijn 10-jarig jubileum. Ruim 70 schutters uit heel Nederland kwamen naar Zeeland om zoveel mogelijk plastic dieren te raken. De meesten denken dat het een krachtsport is, maar het zit meer tussen je oren dan in je spieren. Ik ben begonnen in Singapore, daar zat ik bij een club. En dat ging heel goed. En toen ben ik in Nederland gestart in 2016 en niet meer weggegaan. Deze relatief onbekende sport zou toch een gouden toekomst kunnen hebben. Zeker in Amerika is deze sport heel erg populair. Daar worden ook behoorlijke wedstrijden gespeeld, indoor en outdoor. Ik denk zeker dat dit een van de takken is waar Olympisch potentieel in zit. Tot wanneer het zover is, geldt in ieder geval de Olympische gedachte. De westenwind van gisteren en de bijbehorende buien van zee hebben we vannacht ingeruild
voor mist en nevel en een zwakke tot matige zuidenwind en dan het hardnekkige mist nooit ver weg. Maar de wind nam wat toe en het bleef wel nevelig met wel lokaal een paar opklaringen. De temperatuur kroop nog omhoog naar maxima rond 9 graden. Vannacht daalde het naar 5 tot 7 graden en het is dan bewolkt en door een eerste zwak front is er kans op wat regen bij een matige zuidoostenwind. Maar morgenochtend is het erg regenachtig en het wordt direct vrij nat met wellicht 10 mm regen tot de middag. De wind draait naar het zuidwesten en in toe. Die wordt 's middags windkracht 5 tot 7, maar de regen trekt dan snel weg en er komen een paar opklaringen en nog een paar buien achteraan. Het wordt dus weer heel ander weer, maximumtemperatuur morgen rond 14 graden. Dinsdag en woensdag zijn er enkele buien, maar er is dan wat minder wind. Donderdag neemt de wind weer wat toe. Dus van het herfstweer zijn we voorlopig nog niet af. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht voor deze zondag. Meer op onze site en ook op onze app. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.